om jongeren tot peertrainers over seksuele en reproductieve gezondheidsrechten, SRHR's, te maken, heeft het CARICOM Youth Officers Corps van Suriname een trainde trainersweekend georganiseerd. Het doel hiervan was om jongeren uit verschillende districten van Suriname te trainen om als centraal informatiepunt te dienen in hun district. Tijdens het onderzoek voorafgaand aan dit project werd geconstateerd dat er een gebrek is over de SRHR's bij jongeren. Er is daarom de focus van het korps geweest deze informatiestroom in te lopen door middel van een tweedaagse training. De trainingen waren opgebouwd uit verschillende sessies waarbij de jongeren kennis opdoen over de SRHR's en de instructies om deze informatie over te dragen.